Donderdag, 28 december 2017. Gaat dit gebeuren? Adrenalina Festival City. Met live on stage Broederliefde, Jonah Fraser, Jaido, Boulerie and Friends. Samen met MC Chris Trick, Vibes, R01, Nuts Beats, Double R. Kaarten ter waarde van 65 gulden voor de Super Early Birds, 75 gulden voor Early Birds, Generaal voor 85 gulden en bij de deur voor 95 gulden. Kaarten zijn verkrijgbaar bij Citgo Boulevard, Citgo Essoville, Hamaka Sidewalk Café en Bruna. En voor VIP-reservering bel je met 740-8808. Adrenalina Festival City, 28 december 2017 in de Renaissance Aruba Convention Center.